Hier baal ik nou van. Hoezo zijn dit geen wolken? Nee! Hi, welkom bij een nieuwe video van Cosmopolitan. Gezellig dat jullie er zijn bij ons en onze spiegels. Want vandaag gaan we toch iets doen? Ja. We gaan zeker iets doen. We hebben een nieuwe serie, dat heet At Least We Tried. En in deze serie gaan we eigenlijk van alles proberen. Make-up tutorials of nou, de bizarste dingen, noem het maar op. Als je suggesties hebt, laat het ons weten. We testen graag alles uit. Alles willen we proberen. Ja, alles. Ja. En vandaag gaan we onszelf opmaken, maar dat is niet zomaar opmaken. Nee, dat gaan we doen à la Bob Ross. Hoe heet die gozer? Bob Ross is de bekende, iconische schilder uit de jaren 90. Dit heb ik niet ingestudeerd. En hij staat wel bekend om zijn prachtige landschappen. Wow. Zijn ASMR-achtige manier van praten. It's really the most fun part of it. En natuurlijk zijn puffy hairdo. Heel beroemd is die, dus als je hem niet kent, gaan we even googlen zometeen. Waarom doen we dit niet? Nou ja, ik kan een heleboel redenen bedenken. Ja, nou, we waren eigenlijk geïnspireerd door Nikki, toch? Ja. Hey, vorig jaar is het internet ontploft door de hoeveelheid Bob Ross tutorials. En toen kwamen make-up artists ja. Nikki en James. Met het idee om dat ook te doen, maar dan op hun eigen manier. Door het niet op een schilderstoek te doen, maar op hun gezicht. Ja. En toen dachten we, let's try. Ja. Ja. Wanneer we dit dan ooit nodig zouden hebben in ons leven, dat weten we niet exact. Dat weten we nooit. Maar goed, in het kader van deze serie At Least We Tried, proberen we het gewoon. Oké, ga je hem uitzetten? Zullen we hem starten? Ja. Ja, ik ben er helemaal klaar voor. Ik vind het wel meer spannend. Ik ook. Oh, bij Nick is het kerst. Oh, zin in kerst. Wij ook. Hi, I'm Bob Ross. I think there's an artist hid in the bottom of every single one of us. And here we will try to show you how to bring that artist out, to put it on canvas. And we're going to cover the canvas with a thin layer of magic white. Dus we moeten ons gezicht wit maken. Super! Oh, oké. Ik ga gewoon aan de slag. Waar gaan we? Ja. Ik pak dit. Dit doet niks. Oh, wat mooi. Als je hem nat maakt, is het heel waterig bij jou ook? Ja. Oh, wacht. Wow. Oké, kijk, dit is beter. Kijk. Is het de bedoeling dat het wit is? Ja, het moet wel echt super wit, zeg maar. Ik heb meer een soort van foundation voor in de winter. Dit is niet per se, zeg maar, hoe zou ik het zeggen, wit. Oh, maar zelfs de hele neus en haar gezicht. Misschien had ik mijn bronzer eraf moeten halen. Kan dat met een hygiënisch vochtig doekje van de Abtijn? We gaan erachter komen. Oh, ze gaat ook helemaal over de brows heen. Nou, laat ik dat erop maar doen. Ik ben zo trots op jou. We hadden beter gewoon muurverf kunnen gebruiken. Ja. Het lijkt alsof je gewoon zo'n zonnebrand op hebt. Schiet lekker op, hè? Ja, niet. Oh, mijn wenkbrauwen. Als je het eenmaal gedaan hebt, dan voelt het echt bevrijdend. Ik zeg het je. Ja. Oké, we gaan door. Maar waar gaat ze dat dan smeren? Op de hoofd. Heeft zij expres haar kind niet gedaan? Ja, misschien wou iets ervan het ik. Misschien. Ja. Kijk, wij gaan deze nemen. Die is echt perfect. Die lijkt erop. Ja? Ja. Maar wat voor kwast? Een beetje dit soort fluffy, maar niet te. Ik ga misschien deze. Ja. En deze. Proberen. Ik haal het hele canvas eraf. Kijk eens. Dat is wel leuk. Houden moet erin. Oh, ja, dit wordt het. Hier baal ik nou van. Oh, ja, dit wordt het. Het is zo lang gedaan over dat canvas. Precies, ja. En als het daarom is gaat. Oh, kijk dan, net echt. Zo niet. Ja, zij schrikt daar al van. Ja, moet je nagaan. Ja. Jawel, het is net de lucht. Kijk dan. Shit. Wacht, dit gaat te snel. Super. Klaar. Ja. Ja? Ja. Hij maakt wolken. Maar voor mij een soort van lippenstift. Is het voor jou? Oh. Je doet het goed, hoor. Nee, jij ook. Ik heb gewoon een beetje van alles gedaan. Ja. Als een echte kunstenaar. Artiest. Kunstartiest. Oh, met twee handen. Oh, ja, dat is mooi. Ik weet niet of ik wolken zie. Wat
dan? Kijk je wel eens naar buiten. Je ziet echt dat het wolken zijn, hè? Ja? Nee. Oh. Ik vind mijne best wel wolkisch. Nou, ik ben niet vrij ontevreden. Kijk, het lijkt nog op niks, maar het lijkt wel op dat van haar. Nu. In deze fase. Mm-hmm. Niet? Jo, waarom lach je? Hoezo zijn dit geen wolken? Nee. Slecht weer opkomst. Zie je, maar zij heeft het tussendoor opeens helemaal fluffy gemaakt. Dat is echt niet eerlijk. Ja, ze heeft drie wolken. Drie. Maar het lijkt toch alsof ik ben gevallen met skateboarden en nu allemaal bloed heb. Dat lijkt wel bloed echt op, ja. Wacht. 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 Ik ben nog niet klaar. Oh, maar kijk, ik moet niet zoveel bruin. Ik moet meer blauw doen. Ik moet meer wit. Ah, we gaan voor de ooghoek. Kan ik beter dichtbij drinken of zien? Dit is niet de goede kleur. Een combi heb ik gedaan. Heel mooi. Kijk maar. Te donker. Echt, ik had zoveel meer van mezelf verwacht. Dit is het ook niet helemaal. Dat zeg ik eerlijk. Ja. Dit is echt wel next level hoor, jongen. Ik moet wel zeggen dat dit wel de stap is dat het er echt belachelijk uit begint te zien. Ja? Nu pas. Ik lijk echt wel 3 jaar dood. Is dit een wink? Ja! Absoluut! Nou, beeldig. Super. Super. Kijk nou, Inge. Nou, het is best leuk. Het is niet zo glitterig. Oh, dit is natuurlijk zilver. Nou. Oh. Ja, nee, ik stop ermee. Ja, dus eigenlijk, vanaf hier is dus alles helemaal zo zwart. Oké. Okay. Yeah. We hebben hier zwart, dus dat gaat ons lukken. Nu gaan we ons hele gezicht, zwart. Ons halve gezicht, zwart maken. Oh no. Yay. Zou je het vaker moeten doen? Ja, absoluut. Dat doe je morgen. Wow! Maar je tanden lijken wel opeens heel wit. Ja, super wit. Echt fijn. Ik wil niet meer. Oké, dit moest dus de zee voorstellen in het donker. Toch? Ja. Ja. Oké, en dan? Wit? Ja, nu gaan we dus de zee golven maken. Golfjes. Het lijkt net water. Maar je hebt wel een echte snor. Nee, ik bedoel niet. Nee, maar deze golf, ja? Boven je lip, die lijkt wel een beetje op een snor. Super, daar ging ik ook echt voor. Ja. Dus dat je zegt, nou, maar dit lijkt zo goed op een stoeptegel. Dank! Het moet de zee zijn. Dit is toch al lekker toch veel te beetje op de zee. Volgende keer. Ik zeg, wat een lekkere tomatensoep. Het is courgettesoep. Ja, ik vind die wolk bovenin nog niet zo goed. Het is wel beter dan net, hè? Ik moet zeggen dat ik jouw zee wel... Mijn zee is heel goed gelukt, de rest niet. Ja. Ja. Maar jij ziet er wel mooi uit. Nee. Wat vind je ervan? Ik vond het wel heel leuk om te doen. Mm-hmm. Maar ik zou het wel veel leuker vinden als nooit iemand dit hoefde te zien. Ik was in het begin heel positief. Die wolkjes gingen erop en ik dacht, dit kan ik. En zodra we aan de ooghoek gingen, was het einde zoek. Ik baal wel. Ik baal echt. Ja? Ik had er erg veel meer van mezelf verwacht. Ja, want jij hebt een verwacht. Feestje zo, hè? Ja. Leuk. Ik had wel verwacht dat het beter zou kunnen. We hebben het geprobeerd. En het was minder succesvol dan gehoopt. Eet toch erg gezellig. Ja. We hebben het geprobeerd. Uitwerking valt een beetje tegen. Ja, maar maakt niet uit. Soms is de weg er naartoe belangrijker dan de uitstemming. Ja, dat is een mooie quote om dit af te sluiten. Nou, dit was hem jongens. We hopen dat jullie het leuk vonden om naar ons geklungel te kijken. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.
Doeg. Ik gooi nog wel even wat eyeliner op en mascara. Want dit gaat echt. Help! Ik heb het helemaal warm. Ja, want je ogen beter. Al minder wegvallen of zo. Veel minder. Oh, helemaal. Ja, dit maakt verschil. Ja.